Welcome, WATERMAN mensen. This is the month van Maart. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. 2 eerste week is the week of the fish. That is the fish season. Ga eens even terugkijken aan de fish season. Dan weet je extra message dat komt op in dat tweede week. Derde en vierde week is de week van de ram mensen. Dat is de season van de ram. Dus in iedere maand, er is 2 seasons. Je begint met 1 season en je beëindigt met 1 season. All seasons, all month, 4 weken. Oké? Dit is de reden waarom. Jullie moeten weten waarom bepaalde dingen gebruikt in een maand. En dat is omdat de maand heeft 2 seasons. En de month of March heeft de fish season en de ram season. Nou, we gaan het eerst even bekijken in de liefde. En wat te verwachten in de liefde. Sommige van jullie gaat ontmoeten ram mensen. Ik zie dat jullie connect met de ram mensen. En jullie proberen elkaar om te ontmoeten. Even ook op af en toe. Maar je wil meer weten over deze persoon. Dus ik zie dat sommige van jullie is in aanraking met een ram. Sommige van jullie wil terug bij een stier. Een stier was een ex-liefde. Je wil terug bij een stier. Sommige van jullie wil vaak tweeling om samen te gaan wonen. Sommige van jullie wil de ans op een tweeling. Onverwacht nieuws komt surrounding a Steenbok person. Ik ken een situatie dat some sort of onverwacht nieuws. Dit kan op verschillende manieren. Is geen slechte nieuws. Misschien een Steenbok person heeft gewoon gezegd of je weet. Maar het is geen slechte nieuws. Okay, there's some sort of unverwacht shocking news come surrounding a Steenbok person. Sommige van jullie dat ging richting een Leo person. You recognize that it was niet de juiste beslissing dat je hebt gedaan. Ik zie dat je recognize that this Leo person it was alleen voor geld. En jij bent zoiets als, hey, ik kan je niet financial support niet meer, oké? Je dacht dat, je ging richting een Leo person, want je dacht dat deze person, de gras was groener. En je recognize het is niet zo. Ghosting. Een maakpersoon gaat je ghost you. Oké, een maakpersoon was silent. Een maakpersoon wil geen connect met jou. Oké. Ik zie dat some sort of a conflict comes up. And a boodschap person that you hook up with. A boodschap person van another land of een andere afkomst. Vond je echt toxic. Communicatie tussen u en deze boodschap person. Deze boodschap person vindt je toxic. Sommige van jullie hadden een affair with a boodschap person. Haar man is nou achtergekomen. Ik zie dat je roll the dice om richting a Scorpion person. Sommige van jullie hadden de Scorpion person gegeven some sort of a fake, future faking. Mensen nou recognize. Je hebt geld genomen gekregen van een Scorpion person. Deze Scorpion person zegt, hey, ik wil mijn geld terug. Ik wil niet meer in een relatie, oké? Dating. Mensen nou recognize dat je was en je ook op met een boodschap person van een ander land. Voor sommige van jullie is een boodschap man van een ander land. Dat is in een same-sex relatie. Maar sommige van jullie WATERMAN mensen zijn of date een boodschap person van een ander land. Het is nou out. Mensen nou recognize dat u en een Steenbok person was gewoon vrienden en kennis. Deze Steenbok person was gewoon loyal, was een goed vriend of kennis. Jij hebt gezien iets meer in de relatie, dat klopt niet. Deze person is gewoon een vriend
een kennis dat is loyal en trustworthy en probeer je om te helpen. Dus misschien dat is wat de Steenbok person, want dan je krijgt shocking, that was the message, shocking news that come out van een Steenbok person. Ja, dus deze Steenbok person, onverwacht nieuws van een Steenbok person. Onverwacht nieuws is dat deze Steenbok person was gewoon een goede vrienden, een goede kennis. You en deze Steenbok person was niet in een relatie. Deze person was gewoon een goede, loyal vriend. En niet in kennis of in een affaire met jou. Of in een verlegen met jou. Stormy warning, an end is here. Okay, some sort of a conflict in relatie dat je zit in, een eind komt. Ja, heel veel van jullie waterman en de water en de visperson is in heel veel financiële problemen. Deze visperson wil gewoon haar geld terug. Oké, is een visperson. Voor sommige van jullie misschien je had een geheim getrouwd met deze visperson. Zij wil gewoon haar geld terug. Ze wil uit de huwelijk en ze wil haar geld terug. Goed, child. Mix up. Alrighty. Een vrouw nou recognize hoeveel financial problemen dat je bent in. Een vrouw is nou van op de hoogte en heeft inzicht om hoeveel financial problemen dat je bent in. Ik weet niet wie de vrouw is, als het je vrouw, je moeder of je vrouw dat je bent getrouwd met of iemand dat je leeft met. Maar een vrouw heeft een inzicht om hoeveel financial problem dat je bent in. Ja, mensen nou recognize dat sommige van jullie je vriendinnetje van je buitenlander vriendinnetje is nou gepakt voor some sort of a fraud, some sort of a crime, some sort of a fraud. Zij is nou gepakt. Verdriet is hier, omdat iets is boven water gekomen. En so it says, jij zegt dat, oh, deze person, je had een affair with a coworker. En daar is nou, mensen nou recognize dat, is een Steenbok coworker. Deze person had geen relatie met jou. Deze person was gewoon een goed vriend. Oké, dus mensen, is like, je zegt dat nee, deze coworker en ik was in een relatie, dat is niet waar. Mensen gaan het nou recognize. Nee, dat klopt niet. Dat is niet waar. Oké. It is so it says you have, and as is a Steenbok coworker, is a Steenbok coworker, je hebt gezegd nee, we zijn in een relatie en bla bla bla. En mensen deze coworker is zoiets als nee, ik was gewoon een goede vriend, een goede kennis. Ik help de persoon, weet je. Dus mensen gaan nou recognize dat, you create some sort of a illusion dat jij bent in een relatie met een Steenbok coworker. En de coworker zegt nee, we hadden geen relatie, we waren goed vrienden en kennis. De persoon komt aan vragen voor hulp en ik heb de persoon zitten helpen. Okay, some sort of a verdriet is here for a family. There is iets raar over your family. There's heel veel incest in iemands family. There's iets raar. There is iets raar met de family. There's incest in a family. And it comes out. Oké, dus ik zie een groot einde. En dit heeft mee te maken met zakenman. Sommige van jullie man, some sort of a contractual overeenkomst wordt beëindigd. Dat zie ik ook. Dus wees voorzichtig. Dus in de eerste week is het nee. Geen goede week om iets te doen. De maand van maart voor jullie is een nee. Oké. De eerste week, daar is some sort of een onderzoek. En het heeft mee te maken, een groot onderzoek over een ram. Een ram is je grootste vijand. Wees voorzichtig. Heel veel van jullie recognize dat Alia was alleen in contact met jou, omdat Alia zoekt financial help. Sommige van jullie komen achter dat een weeskelman of een boodschapperman in de buitenlanden is nou in zwaar financial problemen. Some sort of a news, some sort of a letter komt binnen. Een onderzoek is hier over heel veel geld. Waterman mensen, heel veel geld.
Jullie waterman mensen, een Ram en een Leo is in problemen om heel veel geld terug te geven of terug te zetten, want het is niet voor jullie. In de tweede week, ik zie je zit zorgen te maken over je woonplaats of je home. Ik zie de waarheid komt uit over u en een coworker, een collega. Dat u en een collega had geen relatie. U en uw collega was gewoon vrienden en kennis. In de derde week zien wij een probleem met een kind thuis. Some sort of a news of concern komt binnen. Some sort of slechte nieuws komt binnen surrounding a kind. Of a kind in a house of a kind in a house. Verdriet is hier. Some sort of a news van een boodschap vrouw. Een boodschap vrouw meldt aan dat haar man is hier achter gekomen, de affaire, en ze moet het beëindigen. A corporation institution is nou achter gekomen. Iets over jullie zakenmannen. Jullie zakenmannen hebben iets gedaan. En een corporation institution is nou achter gekomen en heeft inzicht aan wat jullie zakenman heeft gedaan. De moeilijkheid is hier. Voor sommige van jullie is, als je moeder is een steenbok, zij is ziek. En zij wil het niet zeggen of ze wil jij het niet weten. Mensen nou recognize dat het was niet waar. Sommige van jullie zegt dat u en een steenbok person was in een relatie en het is niet waar. Mensen nou recognize het is niet waar. Mensen recognize dat deze persoon was gewoon een goed kennis en probeer je gewoon om te helpen. Jullie mannen hadden niet de waarheid gesproken. Jullie mannen hadden gezegd dat jij en een boodschapperson was in een relatie. Het klopt niet, omdat het is een vriendschap. Dat was geen relatie. En jullie hebben gelegen en bedrikker aan een steenbokvrouw. Een steenbokvrouw is zoiets als, weet je. Sommige van jullie moeten geld teruggeven aan een scorpion. Ik denk dat is hetzelfde scenario met de scorpion en de steenbok. En is zoiets als jullie waterman gebruiken een scorpion om een steenbok even te triggeren. En deze steenbok is zoiets als, waarom? We zijn niet in een relatie. Waarom? Dus is zoiets als, je gebruikt als een scorpion. Dan je zorgt dat de steenbok, je collega weet dat je was in een connection met een scorpion. En je creëert zoveel chaos. En je haalt mensen in de chaos. Wanneer de steenbok, de collega, is gewoon niet interesse. Heb geen interesse in wie en wat je doet in je privéleven. Deze persoon is zoiets als, ja, waarom jullie haal mij in jullie dingen? En deze steenbok persoon heeft ze ook gewoon gedraaid. En zij is zoiets als, ik weet genoeg wat ik moet weten. Ik blijf aan mijn kant van de straat. Maar iets is gebeurd waar je ging richting een scorpion. Je vertelt de scorpion heel veel over deze steenbok. Dat jij en de steenbok was in een relatie en bla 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 en bla bla bla. En het was niet waar. Dus je zit some sort of a verhaaltje aan de scorpion vertellen over een steenbok. Voor sommige van jullie, de steenbok is je coworker, je collega. Maar de collega was gewoon iemand van out good arts. Dat helpt mensen. Je vraagt de collega jou om te helpen. De collega was gewoon loyal om het te helpen. Maar je ging richting een scorpion en vertelde een scorpion allerlei dingen over de collega. Dat je was in een relatie met de collega. En de collega, en whether it's een collega of een steenbok, they dit en they dat. En mensen was zoiets als, nee. Ik had geen relatie. Het was gewoon een kennis. Ik dacht dat we waren goed kennis, maar blijkbaar niet. Dus mensen nou recognize dat het was niet waar. Je vertelt dat jij en een collega was, of een steenbok was in een relatie, dat blijkt niet waar. Een scorpion, je had een scorpion
voor een tijdje gezien. Deze Scorpion is niet meer verliefd op jou. Deze Scorpion wil gewoon de geld terug. Oké, de Scorpion wil zeggen, geef me geld terug. Dus ik zie dat sommige van jullie moeten Scorpion even terugbetalen. Ik zie dat sommige van jullie is ook in problemen met de vis. En deze visdame of vrouw. Het kan dat jij en deze visdame is in geheim ging trouwen. Je krijgt geld van deze visdame en deze visdame nou wil haar geld terug. Dus obviously, there was a speler on the board. En de speler was met, in een relatie met de vis. De speler vertelde de vis over de stenbok, wanneer de stenbok was gewoon een goede kennis, een goede vriend. En je ging in geheim met een vis in trouwen. En nou, je hebt geld uit bij de vis en ook bij de Scorpion. Maar de Scorpion is zoiets als, nee, ik wil mijn geld terug. Je zit te liggen aan bedrikker. Dat is niet waar. Je had geen relatie met de stenbok. Jij en de stenbok was gewoon goede kennis. Het is gewoon iemand dat zat je te helpen. Dus ik weet niet wat is daar, dames en heren, maar jullie waterman moeten eerlijk zijn. Heel veel van jullie waterman is hier verdriet omdat de relatie met de boodschatten is nou over. Een boodschappenpartner is nou achtergekomen. Oké? Dus er is heel veel conflict tussen u en een ram. Een ram is je grootste vijand. Een ram is onder investigation met jullie over een heleboel geld. Oké? Problemen is hier voor je kind. Als je kind woont bij je thuis, problemen. Als je moeder is een stenbok, je moeder is ziek thuis. Of je moeder is ziek en wil het niet aan jou vertellen. Maar als je moeder is een stenbok, zij is niet, gezondheid is niet goed. Je zegt dagteken Alia, omdat jij en Alia is heel veel problemen. Je hebt geen meer liefde voor Alia, omdat Alia verbruikt je voor geld. Amaak wil geen meer contact met jou houden. Amaak wil gewoon een situatie loslaten. Amaak is aan het stilte. Amaak laat een situatie achter. Oké. Verdriet is hier omdat sommige van jullie hebben conflicts met een weeskal en een boodschatten. Sommige van jullie is een weeskal, sommige van jullie is een boodschatten. Deze persoon vindt je toxic, of deze Leo of deze boodschatten is toxic. Ja, here it is, waterman. Je moet de geld even terug geven aan de Scorpion. De Scorpion wil haar geld terug. Ja, verdriet is hier. Ik zie dat je zit om te denken aan, echt aan te denken aan de boodschappenperson. Ik zie dat je zit je liefde aan de boodschappenperson te geven. Maar deze boodschappenperson is in poverty. Verdriet is hier. Some sort of a news komt. Mensen nou krijgen de waarheid over een brief dat was gestolen. Ik zie dat sommige van jullie, waterman krijgt some sort of a brief over work. Of wat gebeurt op de werkplaats. Ja, sommige van jullie zakenman is in problemen met de rechter. Oké, sommige van jullie waterman heeft problemen met je zaak of problemen op de workfloor. Ja, ik heb gezegd, je moeder, waterman, sommige van jullie, je moeder moet some sort of a karma clearing doen. Je moeder heeft heel veel karma. Je moeder heeft legal issue. De rechtszaak of there's some sort of a rechtszaak. There's some sort of a legal issue that je moeder heeft. Dit komt van past life, oké? Het is zoals als je moeder wil haar karma niet clear. En nu je moeder is in heel veel problemen. Heel veel van jullie mannen, en als je bent een eerste kind voor je moeder, je hebt heel veel karma voor je moeder genomen. Dus er is heel veel conflicts met u, als stier en Leo. Er is heel veel problemen. Daar is iets van je verleden surrounding heel veel geld. En we hebben de energie van de 7 van zwaarden. Some sort of a fraud. Okay, a corporation institution have a Leo gepakt. A Leo dat is connected met jullie waterman. Over heel veel geld dat was opgelegd. Moeilijkheid en poverty.
jullie zakenman heeft echt huge financial problemen. Jullie zakenman moet heel veel geld even kan terugbetalen. Some sort of a news komt de tweede week, als je verlaat de tweede week in de derde week. Verwacht some sort of a concerning news over je zaak of some sort of a news that come over work of thuis. Ja, zakenman, je bent echt in some sort of a problem. Financial problem met je zaak, voor meestal voor jullie zakenman. Dus ja, de waarheid over een huis en een steenbokvrouw, dat je was in een relatie met een steenbokvrouw, mensen recognize het is niet waar. Mensen recognize dat jij en een steenbokvrouw hebben geen huis. Jij en een steenbokvrouw hadden niet geleefd samen. Dus is een steenbokvrouw 50 jaar en ouder. Mensen recognize dat het is niet de waarheid. Je had nooit samen gewoond met deze persoon. Beoordeling, rechtszaken, legal problemen, problemen met de rechter, kom aan. Je moeder is ook daarbij betrokken. Mensen is nou van op de hoogte. Oké, dus heel veel rechtszaak dat sommige van jullie hebben. Especially jullie zakenman. Jullie zakenman heeft some sort of a rechtszaak. Dus, dames en heren, de maand is niet een positieve maand voor jullie waterman. Jullie waterman en een boodschatter en een vispersoon is in some sort of a problem. Nieuws van een boodschatter is niet wel positief. Een vispersoon moet je best wel geld even gaan teruggeven aan deze vispersoon. Dus is geen positieve maand voor jullie jullie mensen. Dus de eerste week, een cycle is over. Oké, mensen recognize. Ja, cycle is over. Oké. Some sort of a liefde relatie dat je had is now over. Aan eind. Dus some sort of a liefde relatie dat jullie hadden. Moeilijkheid is hier wanneer het komt op je financiële situatie. Mensen nou komen achter de waarheid over je business of over de conflict tussen u en je collega's. Mensen komen achter wat precies is gebeurd. Dus de corporation institution is nou van op de hoogte en recognize en krijgt inzicht over situaties surrounding the house. En recognize dat de house is voor je coworker en niet voor jou. Jij en je coworker had geen wooncontract of niks zoiets. Je had nooit bij de adres van je coworker gewoond. Mensen nou recognize dat het is niet waar. Dus mensen recognize dat je moeder had een grote invloed in creating some sort of a chaos. Je moeder heeft je geadviseerd om iets te doen tegen een steenbok person. Mensen gaan recognize dat je moeder is degene dat steun je om iets te doen tegen een steenbok person. Dus ik weet niet wie en wat dat was all about, maar de advies dat je moeder heeft gegeven was niet gebalanceerd op fighter. Dus de eerste week is nee. Tweede week is nee. Is geen goede maand om wat om te doen. Oké. Derde week is ook een nee. Oké. En de vierde week, het is dry en crackle. Het is geen maand. Maart is geen maand om iets te doen. Ik hoop dat dit helpt. Namaste. Tot volgende keer.